Tic-tic, vai pra cozinha! Tic-tic, vai pra cozinha! Booklet! Web School Studies and Pros! Welkom bij een nieuwe aflevering van TV Teach, met deze keer wel een hele speciale gast, namelijk prinses Laurentien van Oranje uit Nederland. Zij heeft een bezoek gebracht aan de Maria Goretti School en daar gaan we jullie een impressie van laten zien. Maar daarnaast hebben we ook natuurlijk de segmenten Web School en Studies and Pros. In Web School gaan we even kijken naar een website waar je je Nederlands nog een keer kunt testen. En bij Studies and Pros hebben we een bezoek gebracht aan PricewaterhouseCoopers. En dan gaat Sharon daar een interview afnemen. Dus blijf zitten waar je zit en ga nergens heen. I wa pobesinha. Tic-tic, vai pra cozinha! Tic-tic, vai pra cozinha! De mi brasa, a mi sossegar mi curva, y recuerda mi hamaca, porque pan y mango grande, y mucha de mi brasa, a mi sossegar mi curva. Soya, soya mi hamaca, soya mi hamaca.
Ik ben zo blij. En Mr. Finney is ook zo blij om jullie te zien. En ik ben er zo trots op dat Mr. Finney hier op Aruba al een heel klein beetje zijn stapjes begint te voelen. En dat hij zich heel erg comfortabel voelt. En dat hij zich heel erg prettig voelt hier op het eiland. Maar nog een keer, bon dia. Ik ben blij hier te zijn en dank jullie wel voor dit fantastische welkom. Tifitite, quarto cozinha! Tifitite, quarto cozinha! Prinses Laurentien. Goed je te ontmoeten. Ja, welkom in ons tv-programma, educatief tv-programma TV Teach, Wakpo Besinha. Nou, Wakpo Besinha, dat betekent alleen maar kijk zodat je leert of kijk zodat je leert, zorg ervoor dat je leert. Kunt u ons vertellen hoe u op het idee bent gekomen om juist dit verhaal te schrijven? Ja, Mr. Finney is eigenlijk ontstaan vanuit mijn eigen vragen over de wereld om ons heen. Het eerste boek gaat over waarom er een vlag staat op de bodem van de zee, wat ook in het echte wereld gebeurt. Juist. En doordat Mr. Finney op reis gaat en vragen stelt over de wereld om hem heen, komt hij erachter dat er klimaatverandering is, dat de zeespiegel stijgt. Maar ook wat je er thuis mee kunt doen, zonder dat überhaupt alle moeilijke woorden rondom duurzaamheid in het verhaal aan bod komen. Dus het is wel een fictieve wereld. Juist. In het tweede boek, en ik ben er heel erg trots op dat het ook in Papiamento nu is, gaat het eigenlijk om dezelfde soort gedachte, eenzelfde vraag. Namelijk, hij wordt geroepen dat een eiland zingt. En dan zegt hij, hoe komt het dat een eiland zingt? Ja. En dan gaat hij op weg en op zoek naar de antwoorden en dan leert hij dat boven op het eiland er problemen zijn, maar ook onder het water. Ja. En zo komt hij ook achter de problemen die we met elkaar moeten gaan oplossen. Ja. En nou gaat u straks een stuk voorlezen aan de klas. Dat heb ik begrepen. En waar zal dat stukje over gaan? Wat heeft u uitgekozen? Ik heb uitgekozen omdat het natuurlijk ook heel erg toepasselijk is voor Aruba. En zo ben ik ook natuurlijk in aanraking gekomen met Aruba. Dat de gedachte van de kwetsbaarheid van een eiland, dat natuurlijk belangrijk is. En dat ook iedereen op het eiland weet wat je er zelf aan kunt doen. Ja. Dus ik heb uitgekozen het moment dat Mr. Finney bij het eiland komt. Dat dreigt te zinken. En dan vervolgens ga ik een stukje voorlezen over wat het koraal en wat hij op de bodem van de zee ontdekt. Nou, we zijn reuze benieuwd. Nou, hartstikke bedankt voor uw medewerking aan het tv-programma TV Teach, Wakpo Besinha. We zullen ook segmenten hiervan op YouTube plaatsen, dus dan kunt u zelf ook wanneer u een keer tijd heeft kijken. Dank u wel. Mijn naam is Mireille Santiago en Prinses Laurentien. Groot plezier. Dank u wel. Oké.